nog kan herinneren is dat iemand me vroeg of ik een handtekening op zijn penis wilde zetten. Nou, dat moeten we even censureren hier. Ja, ze vroeg het gekste. Gedaan, hoor? Ik heb het gewoon gedaan. Je hebt het echt gedaan? Ja, er stonden heel veel mensen omheen en ik zeg ja. Leg hem maar op tafel. Ja, ze doen soms gekke dingen. De fans van symfonische heavy metal band Epica. Het kan best zijn dat je er nog nooit van hebt gehoord, maar in Zuid-Amerika kunnen deze muzikanten al jarenlang niet meer anoniem over straat. Ze hebben honderdduizenden fans, reizen heel de wereld rond en ze brengen deze maand A Spiral uit, hun 9e studioalbum. We gaan met zangeres Simone Simons en gitarist Mark Jansen even terug naar waar het 23 jaar geleden allemaal begon. Nou, kom maar mee naar de kelder, waar het al begon. Simons was pas 17 jaar toen ze betrokken raakte bij Epica. Toen ze haar ouders vertelde dat ze stopte met school om op tour te gaan, was de reactie niet bepaald positief. Ja, ik denk wel dat, zoals veel ouders zullen reageren van, wat ga je nou doen met je leven? Ga je in een bandje spelen? Daar kan je toch niet je boterham mee verdienen? 99 van de 100 keer lukt dat ook niet. Het is vol ervoor gaan of niet. En als je er niet vol voor gaat, dan maak je die stappen niet. De volgende stap is de Ziggo Dome volgend jaar. En hoewel Epica het gewend is om voor tienduizenden mensen te spelen, blijft dit voor de band toch speciaal. Ja, dit is wel de grootste zaal voor ons in Nederland.